Ja, dames en heren. De tickets komen eraan, hè. Maastrichtse Dirk live. Heb je er zin in? Ja, ik ga ze zoeken op, hè. Hoi, tot dan, hoi. Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Dat zie ik niet goed, hè. Ik heb een hele goede, ik heb een kleine nummers mix in Ja? Ja. Ze zijn nog even aan het vertellen, maar we zijn begonnen. Nou, je podcast, vrijdagmiddag. Ja, mannen, je hebt je telefoon allemaal bij de hand. Ja, allemaal zo. Vergonnen, ja, ik heb de groetste al. Telefoon. Nee, we gaan het hebben over Ja, Android of Apple. luister dus. Eerlijk, ik ken niks met de lui die een Android hebben. Ik heb nog nooit in mijn leven een Android-telefoon gehad. Dus Ik heb een werktelefoon Android. Verschrikkelijk. Wie vaak ik daar mijn wachtwoord, mijn duimvinger, gezichtscontrole, weet ik wat allemaal, om überhaupt in dat ding te komen. Mijn Dus het nu is type... het tot de gezichtscontrole komt ze Nee, goed, maar het type is anders. Ik ken er helemaal niks met. Als er aanstaat, dan maar wil ik wegswipen, dan denk ik, oh nee, dat gaat tegenaan niet, want dan komt het van boven of van onder. Terwijl, ja, bij iPhone bestaat gewend. Dus ik heb ook helemaal niks met Android. Zit het gaat over een persoon of er een Apple of een Android heet? is dat zo weten niet, ja. Ja, Apple is over het algemeen natuurlijk een stuk duurder, maar vind ik kwalitatief wel gewoon. Is er wel, denk ik dan. Maar het is ook meestal tot ze met de lui die Android hebben, tot ze daar discussies met hebben, tot Apple absoluut niet beter is. En andersom nee, dingste. Nou, omdat we weten dat Apple wel een stukje beter is. Ja, ja. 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 Ja, ik vind het waar. Eigenlijk zeggen ze nu hetzelfde. Nee, ja. Ja, dat is gewoon maar Ja. hetzelfde tot ze zegt, luid helen. Die verwoenen schoenen en waarbij alles en we zien beter dan Maastricht. Ja, dat is gewoon pertinent in oor. Ja, dat is... Dat is gewoon pertinent in oor. Want, Ja, nee, want Maar dat was niet. maar dat was het niet. alles in heel is toch minder dan een streeg. En dat is met en in mijn optiek is dat met Apple en Android ook. Nu, Alles het van Android is wel is- overpriced, ja. Dus ze betaalt wel echt een stuk meer voor wat ze meer krijgen ook. Of in ieder geval meer, het is wel een stuk stabieler. Dus. Ja, dat. Het is stabieler, het ziet er gelikter uit, Ja. denk ik. Ja, want Ja. tenminste, als ik mijn MacBooks en al die dingen bekijk, word ik allemaal horloges. Ik heb ook Samsung gehad. Al die dingen. Nou, dan denk ik toch, ja, Apple Watch. Het functioneert allemaal samen, het werkt allemaal samen. Ja, dus dat. Dus ja, maar... Oh, dat ben niet heel veel op zo'n... Dan was het misschien al dat iemand Dat dacht was van... het, Van die minuut. Apple of Android? Zou je liever een iPhone gebruiken met altijd een gebroken scherm of een gloednieuwe Android die je haat? Ja, dan, ik zweer het, ik zou gewoon met een kapot scherm Ja. lopen. Ik heb gewoon, ja, het vlees wat erop zit, dus aan alle Zo'n kanten. vettig leesje, hè? Ja, maar aan alle kanten, ja, ik heb kinderen. Van Ja, al die ja. kanten Maar bezaaid. die wat Als met- je vettige vinger. Het vleesje, dat is een gewoon studententelefoon, aan alle kanten gebroken. En ja, ik irriteer me daar niet zo aan. Dus Maar dat is een bescherm ding. Ja. Oh, Ja. oké. Ik heb sinds kort een matte. Ja, Vind ik ook best chill. Dus ik Ja. heb niet zo'n anti... wie heet dat? Zo'n anti... Oh, dat is niks met loer of ja, zo. vind ik Nee, niet. dat is niet. maar ik vind zo'n anti... of zo'n matte. Dan zoet ze niet zo snel die vingervlekken. Ja. Voor de zon gaat trainer. Gaat schoener. Gaat fijner. China, ja. En dat vindt de zondag ook het van. Probeer. Dat vindt de zondag ook het van. Ja, precies. Nee, maar dus ja, ik ben daar tevreden. Maar inderdaad, ja, ik zou niet een andere telefoon willen. Of, Ik zal nooit overstappen naar Android. Nee, gewoon niet. Nee, gewoon niet. Maar dat kun je misschien nog omdat we alles gesynchroniseerd hebben. De agenda, Nou, ik heb nu- super makkelijk, hè. Ah, het is fantastisch. Ja. En het werkt gewoon goed. Ja, heb maar sinds ik kort gebruik dus de een Apple-agenda. Ja. Oh, ik niet. Maar wel gedeelde, zeg maar, we hebben gedeelde ook op kantoor en Kim en ik, en dan hebben gedeelde agenda's. Maar dat komt dan gesynchroniseerd in de Apple-agenda. Maar dat is Google-agenda. Ja, Google-agenda Ja. heb ik ook, ja. Maar het is natuurlijk wel, ik heb nu een MacBook. Dat deed ik normaal, deed altijd op Windows. Maar dat is fantastisch. Ja, ik doe Je gaat dus nog even alles. stap naar een MacBook, ja? Hier lang heb je geleden, van die hè? MSI's, ik hè? denk een half jaar. Ja. Ja. Ja, en dat is fantastisch. Dus werkt nu ook met Final Cut. Nee, dus we hebben Premiere blijven gebruiken. En dat werkt ook goed op... Nou, super. Ja. Ja. Nee, dat is allemaal prima, maar het is fantastisch. Ja. Ik had niet verwacht dat het zo makkelijk zou wenen en dat het eigenlijk perfect werkt. Maar vooral voor dit soort werk, iets aan met muziek en iets met videobewerking, daar is het eigenlijk voor gemaakt, hè? Voor zo'n dinger. Ja, wel gewoon spoelere dingen. Ja. Ja. Stabiliteit is gewoon En echt gewoon top. een MacBook Air, hè? Ja. En met de nieuwe, wat is dat, nu is de M-Root, hè? Maar Mhm. met de M3-chip, Ja. die zien zo ontzettend groot, hè? Maar die gebruikste R vind ik wel
een paar Ja. dagen. Want daar zit geen ventilator in. Niks. En voor het gebruik wat Geer normaal doet Ja. met video editen en voor het film met rijden, heb ik bewust gekozen voor een Pro. Ja. Want daar waar een ventilator in zitten inderdaad. Maar dat gaat dus gewoon met een R. Nou, ik ben de laptop niet gewoon gebruiken omdat ik die gekozen heb, zeg maar. Dus de omstandigheden heb ik de laptop Ja, oké, ja. moeten gebruiken had ik die. En dit trekt dat gewoon helemaal perfect. En tegenwoordig is, zeg maar, met zo'n gezworen chips en Full HD of 4K is tegenwoordig niet meer zo zwoer. Nee, oké. En dat Nee, maar zijn met de omdat ik- apparatuur ook gewoon beter. Omdat ik inderdaad wel huur van, hij heeft natuurlijk al van die DJ-apps en dan gaat het altijd over, ja, Apple, dit, dat. Ik gebruik gewoon de Windows, de werk altijd. Ik geef niet van die raar foutmeldingen. Maar iedere keer opstarten om ze updaten. Ja, dat. Maar dan denk ik ook met het werk wat zie je is, met die zwoerprogramma's voor video-editing en zo. Dat is dan toch een R-hubs. en dat gaat dan gewoon met schoon om te weten. Ik kan dan morgen weer een R verkopen op werk. MV-chip. Dan krijg je in de middelvinger van iemand. Nee, ik het echt totaal geen zin om een Pro te kopen. Nee, precies. En vooral met 400 euro meer. Hij wordt Ja, op maar- zijn 14 inch. Nee, 16 geloof ik. 16. Het groter. Ja. Nee, dus M3-chip, maar als ze nu ze met een MVR-chip, weet ze zeker tot, dan is het nog beter. Nou ja, het is niet altijd beter, moet ik eerlijk zeggen. Want ik heb een M4 gekocht, Ja. MacBook Pro. En nu deed het wel, maar toen ik hem pas kocht en met Maar die de Recordbox... instellingen verkeerd stonden. Nee. Het is echt het is niet de instelling, want die heb ik gans aangepast. Dat is een verkeerde instelling. Ja, precies. Ik moet naar een instelling kijken. Maar op een gegeven moment, moment suprem, alles werkte, muziek uitzoeken, alles voorbereid. Moment suprem, ik connecte met de internetkabel, hè, zo wordt dus set gelinkt. Ik wil een plaat inlaaien in de player. Nee, dat gaat niet. Zit er dan. Ja, dat is ze daar, mijn broerlof. Teer voor de openingshand. Dan was de andere nog behendig, toch? Maar ik had met een andere MacBook nog, terwijl ik die eigenlijk had willen inleveren. Hè. Ik krijg ze nog even terug, et cetera. Dus tot nu toe nog steeds in. Dus ik sleep iedere keer met 2 MacBooks nu. Oké. En dan denk ik, weet ze, ik probeer de nieuwe of ik probeer de oude. En ja, tot nu toe heb ik steeds oude gebruik. Is nog een M1, werkt prima. Maar dat was wel even een ding dat ik dacht, goh, maar ja, kijk, 2500 euro neergelegd. En het ding werkt niet Nee, dat snap met ik. hetgene wat ik wou. Ja. Dus Nou, ik had nu is een met collega updates. die had echt problemen met foto's bewerken, video en traag. Maar dat was inderdaad nog ook maar een M1 of M2 chip. Terwijl tot, zeg maar, de upgrade is echt fantastisch. Dat is echt fantastisch. Ja. Dus ja, daar hoeft ze echt geen proeven te kopen. Maar ik snap wel, als ze het echt zwoer is gebruiken en de films alles 4K of weet ik veel wat, dan is wel het... Ja, maar wat ver gebruik je, dat is eigenlijk een M4 Pro überhaupt overdreven. Ja, precies. Maar die ventilator, dat is wel een dingetje wat ik dan heb gehuurd. Ja, Dat is maar het ik enige zal wel reden voor dat doorvergonnen. ik niet gepakt heb met de Pro, ja. Ja, maar ook toes met het stukje studiowerk heb ik dan de Mac Studio. Mhm. Ik zou nooit overstappen naar een normale Windows computer. Ja, dat crasht toch altijd. Ja. Ik heb nu bijvoorbeeld dat ik hem 3 maanden, moest ik een 3 maanden niet gebruik. Dan moest ik een keer in de Windows opstarten. Ja. Dan krijg je eerst 24 updates. En dan staat dat ding dat je gewoon aan. Gewoon letterlijk, boem, meteen. Hè. Maar we hebben het nu over Android en zo, maar als je even teruggaat naar vroeger. Weet je, je hebt nog een JVC gehad met een klepje, een Ericsson met een antennetje. Een NSB. Wat? Een NSB? Nee, dat was een kutgrap. Maar, EVC, NSB. zo, sorry. Maar als we Die nu, knippen wat als ze eruit, nu tegen je zachten van, Nee, die kids zijn altijd de 10 goeie. als ze nu Ik tegen zeg ze met 6 een goeie, klepje toch? en als Als bij je als met een een, klepje, zeg maar, als met een dobbel zijn 10 goed, dat vind ik helemaal knap. Ja. Normaal zit ik zie. altijd 6 goeie, dan zit ik altijd 10 goeie. Ja, maar niet goed. Maar stel dat we nu al die telefoons moeten inleveren en je krijgt gewoon weer terug in een Pocketline Swing of Als een je Nokia. is toch gehoord? Nee, maar gewoon, zo is dat met overwicht kennen. Nu niet mee, die tijd is gans anders. Nee, maar als iedereen het zou hebben, wel. Nou, wel, ja. Ja, maar ja, goed, dan liepen vooral naar achterhoede en dan reden de politie iedereen- nog op de varkens. Ja. Dat zei... ja. En merk gaat er nog steeds. Merk had er nog steeds, ja. Ah, maar ze bleef tot ze daar weg best. Ja, weet je, ik heb daar een paar jaar van mijn leven leuk gewoond, maar ik zou er Dat niet hebben zo we nu terug sinds kort 3G. Ja. Ik zou 3G's, ja. Gees. 3G. Maar ik zou daar niet meer terug gewoon. Nee, dat heeft niks met Margot alleen te maken, maar weet je, voor mij dat toezouden en zo. Boeg nu hoe, ik ken tevoren, ik ken... nee, prima. Dus niet de auto te pakken als ze wil spinnen. Nee, hoor niet. Ik ben sowieso niet, dus. Nee, niet bij een bank, hè. Gewoon wel zoeken met mijn horloge, ja, maar bij de winkel overal. Super handig.
Ook dat is Ja. echt handig met de Apple. Ja. Dat zou de andere dus wel hebben natuurlijk. Maar Nou, ik had vorige week een klant toevallig. Die zei, ik heb even zaterdag een horloge gekocht. Ik vroeg, kan ik ermee betalen? Ja, dat gaat allemaal. Dan zit ze, maar ik heb alles gedaan. Ik heb met de bank gebeld, met de SNS, met dit, met dat. Maar zit ze, ik krijg het niet aan de gang. Ha, die horloge, die kost dat toevallig niet. Ja, dat is dan weer. KUT natuurlijk. En dat zijn wel dingen wat wel essentieel zijn, dingen. Als ik klaar met die vragen kom. Belt je nog? Dat je veel bellen nog. Als je wel hebben of ja, app. ligt dan met mee. Met sommige instanties moest het natuurlijk wel gewoon bellen. Ja, ja. Maar, nee, maar De Belastingdienst. Maar ik bedoel meer... ik ga kennen het even, moet ik het vragen. Is het een app of is het een eerste Ik ding denk is dat bellen? maar ook dat is wat ik het dan weet. Die zou die gewoon makkelijk eerst bellen, ja. Oké. Maar er zijn nog sommige lui die wat altijd heel lang van stuk zien. Die schikken dan liever even een appje aan. Want er is ze bel. Want dan hangt ze een kwartier aan de telefoon voor een klein vraag. En dat is hetgene wat we bedoelen met liggen gewoon wezen bels. Wat dat is bij Marvin? Je hebt dich Hier gebeld. is een appje bel. Of hier is een appje Spraak, schikken. spraakbericht. Hier is Een een app. spraakbericht. Die Ja. kunt ze van snel afspelen. Ja. Ja. Nee, ja. Nee, is zomaar. Hier is een appje schikken, ja. Voor bellen ook bijna niets. Voor Als ze appen bellen bijna is het niet. lang. Ja, dat is goed. Maar dat was vroeger, hè. Dan zat ze zich lekker op de bank toe. Even bellen. Weet je wat- Maar er even zit een bellen. telefoon. De dagste. dat Zo, is wie kan ik niet eens even lamenteren Dat vanavond? heb ik gedaan. Een challenge. Maar bellen ik kan we zo de lang mogelijk een kindertelefoon. leedje houden. Dat kunnen we dan van telefoon. Ja. Ja, de kindertelefoon. Heb je dat gedaan, ja? Vroeger, ja, weet je niet meer of dat gewoon een sekslijn misschien. Ik heb geen, ja. Dat is Ja. wel een sekslijn. Dat Is dat niet- nu getiend nog? dat is niet van Sekslijnen. tegenwoordig, gek. Want je belt Ze niet doen meer. alleen maar Snapchat, Maar die hè. generatie, die Ja. jij precies nu? 17. Maar die van 17 jaar, die bellen niet meer. Hè? Nee? Die hebben echt een fobie Ja? om te bellen. Echt? Oké. Je belt je altijd met een pak zoiets op. Die apps nu altijd trekt. Paar waar. Hey, weet je, Wie heeft vandaag de telefoon opgepakt? Ja, die wel. Ja. Die belt die dan. Ja. Maar hij belt me Dex en dan... Sorry, ik ben nu bezig. Of wat is dat? Maar Ik dan duw ben ik mijn nog benen bezig. hoog Is op het goed kantoor. dat ik later terug ben? Ja, dat ja. Of stuur me een berichtje. Ja, maar kijk, ik ben wel... Kijk, de appen prima, maar er zijn nog heel veel dingen waar ik denk van... Ja, weet je, daar moest je gewoon voor bellen. Of Ja, de, natuurlijk. en manier heb ik het niet alleen over instanties. Maar ook gewoon... Nee, maar Appen kun je soms ook... onpersoonlijk even. Ja, of En het even. kan ook overkomen op een ganz andere manier. Hè? Ja. Als je iemand een appje schikt en dat is met heel goede bedoelingen. En degene leest dat in een... Hier de context. ja, of die het just... het vervelends met gemaakt. Die leest het appje, echt geen zin in. Ja. Terwijl de machine heel goed bedoeld is. Ik Maar zie wel eens bij precies. lui die hebben gewoon 197 WhatsApp-gesprekken nog op ongelezen. Ja, dat ken ik niet. Dan krijg je geen error. Ja, Ik zou dan ook niet, hè? e-mails als die open stonden. Ja, dat ken ik ook allemaal Nee, niet. nee, Ja, nee. en- Maar en wie had social het... media. Een groot voorbeeld. Ik kwam met... Wat dat ging. Ik was met een gast bezig van dus, de 27e, dus, live show. Ja, en dat moest Met z'n toch- Jan Kerk, toch? In de Janskerk, ja. Jans of Jan? Is het Jan Gewoon voor Kerk? opzoeken. Ja. En die moest ik toch wel even uitleggen wat het was. En die kost dus wel. Maar dan, die moest wel even zeker weten of we hem niet helemaal door de stront gingen trekken. Sint-Janskerk. Janskerk. Ja, Al die liedjes Sint-Janskerk. gezegd. Oké. En Maastricht. hier niet. Nou, dan Wil moest het er wel even weten wie dat context. was? De context geven van ja, luister, dat komt dan wel langs en maar dit en dat. Het is niet de bedoeling dat we degene daar publiekelijk verluil gaan zetten. En Aan dan, zich, aan dan heet zich, het ja. de context van zo'n, Ja. dat heet wel, of het verhaal heet of de vraag heet natuurlijk wel het context nodig. En dus, Dat kun je met de app niet overbrengen. nee, precies. Nee, maar ja. zelfs op e-mail vind ik dat soms. Dan denk ik van, bel me gewoon, dan leg ik het goed. Of dan weet ik van die wat ze van mij wil verwachten. Of wat ze... In plaats van een ganse e-mail te schikken, denk ik, Ja. is heel goed. Ja, Gaan we niet goed. doen, hè? Oké, zet er nog gaat op dat beperken. Nee, Sloren. dat is Wat allemaal was het typex. Ja, dat zeg ik toch. Dat is, Zo, een goed werk op kantoor gedaan. ja, dat is de redactie. Redactie is, vandaag, is een beetje, die hebben nog steeds vakantie, geloof ik. Ja. Ja, nou ja. Dat is actieredactie. Actieredactie. Op hoeveel minuten zetten we? Nee, we zitten nog... we hebben nog 2 minuten, 1,5 met 2 minuten. Zo gaat het. Wat was je favoriete telefoon van vroeger? Heb je al gepink trouwens? Nee. Blackberry. Nee. Ik heb dus een Nee, Blackberry. Zit je tussen Verschrikkelijk schip en ding. wal gevallen in die generatie? Blackberry dus? vond ik niks. Nee? Bij ons is Nee. dat bij mijn generatie, want ik ben natuurlijk net Pingen. geen jongen, net echt gewoon wel gaande toen. Gaande ook, super gaande. Heeft jou wel sowieso van het MSN ook, hè? Ja. Maar na dat MSN, dan kwam dan- de Blackberry Pink. Dat was eigenlijk te veel. Bij op de MSN WhatsApp. was ik altijd online, maar dat stond terug dan niet waar.
Ja, Kost ze zelf afwezen. moet kiezen met wie ze kost MSN. Dat vond ik chill. Nassau, goeie meteen tijd, de hè? computer aan. Ja. Amazon. Dus ik was intussen nog thee zetten en ik nog een keer douchen. Ja. Tot ze internet had. En nu is het al, Videoland blijven hangen. Echt, ja. Dat weet je. Ja, het zit in de zon altijd. Nee, toevallig was dat eergisteren wel een dingetje. Maar we waren Ja, op wat vakantie. Hadden ze dus... hoeveel waren het internet slecht. En de wifi was kopen daar. Was nog slechter dan de 5G. Dus, Dus ja, ze betaalden ze hem slecht internet te krijgen. ja, maar hadden we niet gedaan gelukkig. Maar we hadden dan een andere gehuurd. Maar dan zien de kinderen dan Iemand moet het doen. vanzelfsprekend. Het internet is iets vanzelfsprekends. Maar als het er dus een keer niet is, weten ze niet wat er aan de hand is. Kunnen ze niet uitleggen. Heel eerlijk, ik vind wel in Marrakesh vorig jaar super chill. Want ja, het veel boete de EU natuurlijk. Heb ik gezegd, je kan je telefoon gebruiken voor foto's en filmpjes, maar niet voor telefoon Data. of niet data Ja. inderdaad. Want dat kost gewoon klauw met geld. En ik vond het op zich al wel lekker. En de Ja, Riyadh had ze wel... Kan ik me niet echt voorstellen dat ze dat niet fijn, dat ze dat fijn vonden. als je naar de sauna gewoon een zoek, dat boeit me niet. Nee, dat is niet aan de zwembad en een telefoon. Nee, maar bedoel, dan ligt dat in een kluis en dat is niet dat ik dan Nee, tussendoor oké, denk, maar ik gewoon even kijken. Maar wat... ik vond het ook chill als je wie ver ging cruisen. Dan ging ze op een gegeven moment was ze wel op de... En op een gegeven moment ziedag. ja, ze naar op de zee en op een gegeven moment valt het genoeg. Dan is het... Ja, alleen moest ze best. Maar wat, wie ver geen cruisen, wat zeg je nou? Wie ver gingen cruisen. Oh ja. Ja. Nee, maar dat is heerlijk, inderdaad, Maar hoeveel is dan weg? Ja, als ze eenmaal online bent, Oh, dan heb je zo'n zo. internet. Ja, En op een ja, gegeven moment begint hij boot te varen. En dan Ja. zie je dat netwerk gewoon steeds minder wil. En op Ja. een gegeven moment... Ja, lekker toch. Ja, dat was heerlijk. Ja, maar dat is op vakantie dan. Hè? Ja. Ding wegleggen. Ja. Want Maar dat heb was ik de inderdaad nu meeste wel moeite daar in Spanje. Ja, het internet was zo slecht dat ik nog niet via WhatsApp een briefje kon schikken. Was gewoon onmogelijk. En dan, Ik vond het wel traag reageren. en na 3 dagen heb ze wel gezegd van, zo Ja, fijn met goeie. een telefoon niet. Neem je ook kon niemand het niet nodig, hebben. toch? Nee. Maar ik heb de telefoon op vakantie gebruikt voor foto's te maken. Hm. En voor de rest lag hij gewoon op het hotel. En voor Instagram bij te houden met de Nee, foto's. dat heb ik zelfs niet gedaan. Ach, Marvin. Ja, ik heb weinig Nee. vakantiefoto's gezien dat jaar. Ik denk dat het maar 60 waren dat jaar. Nee, jong. En ik heb er sowieso maar 20 op Insta. Is het max dat je kunt uploaden. En ik heb het de ene keer geüpload. En dat was ruim na de vakantie. Oh. Dus Nee, tijdens de klopt. vakantie hebben we niet veel gedaan. Echt niet. Ja, dat hoeft je niet. Nee, ik vind het niet leuk als je zo tegen me dat. We zijn goed met teleurgesteld. Ja, hoor. Ja. Nee, maar je valt me altijd aan. Weet je wel, als ze hem de telefoon gaat, is dat heel... Is dat Ik ben blij dat de titel op zit. Heel makkelijk... Ja. Nou, Goed. dat waren we weer. Ha, tot de volgende. Hoi.